ja dan, als je het even kan, ja dan, als je het even kan. Als ik zelf eens een kamer had, heel ver weg van de grote stad, en op mijn eigen zat, oh zou dat nou niet zalig zijn, als ik zelf eens een kachel had. Higgins, nou wordt het interessant. Ik roep je uit tot grootste leermeester aller tijden als het je lukt haar voor hertogin te laten doorgaan. Binnen 6 maanden neem ik haar overal mee naartoe en laat ik haar doorgaan voor wie ik wil. Ik maak een koningin van dit ongecultiveerde wezen. 2 kleine kleutertjes. Die spelen met een levende pop. Het Spaanse graan heeft de orkaan doorstaan. Verdomd, het lukte. Verdomd, het lukte. Wat heeft het Spaanse graan doorstaan? De orkaan, de orkaan. En wat is haast eraan gegaan? Het Spaanse graan. Het Spaanse graan heeft de orkaan doorstaan. Het Spaanse graan heeft de orkaan doorstaan. My Fair Lady. Vanaf oktober terug in de theaters. Voor kaarten en info, dobbelgraaf en cornelissen.nl